Leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video. Vandaag wil ik met jullie gaan kijken naar de HomeWizard watermeter. Laatst heb ik een video geplaatst waarin ik de HomeWizard PE-meter installeer. Mocht je die video nog niet gezien hebben, klik dan even hierboven op het linkje. Dan kan je die video ook bekijken. Vandaag wil ik dus met jullie naar de HomeWizard watermeter gaan kijken. De PE-meter van HomeWizard die kan alleen je elektra- en je gasverbruik bijhouden. En hier heb ik dus de watermeter die dus ook je waterverbruik kan bijhouden. De watermeter kan interessant zijn als je bijvoorbeeld een elektrische boiler wil aanschaffen. Daarmee kan je dus kijken van ja, hoeveel liter water verbruik ik nou eigenlijk en hoe groot moet die boiler dan zijn. Ook kan het interessant zijn om eens te kijken van ja, wat kost het nou qua gas om een bad te verwarmen? Of wat kost een douchebeurt nou qua gas en water? Dus ja, dat kan je dus met de watermeter allemaal gaan bijhouden. Ja, deze watermeter kan je koppelen via wifi, de 2,4 GHz wifi. Je kan hem aansluiten op een USB-C kabel als voeding of op batterijen. Mocht je hem nou aansluiten op de USB kabel als voeding, dan krijg je real-time updates. Mocht je hem aansluiten op de batterijen, dan krijg je 4 keer per dag een update. En dit is omdat je dan batterij bespaart. Ja, laten we eens gaan kijken wat er in het doosje zit. Als eerste vinden wij hier de quick start handleiding. Daar staat een of andere qua gegevens in hoe je hem kan installeren. Vervolgens zien we hier in de verpakking de watermeter zitten. Ik zal hem eventjes eruit halen. Dit is de watermeter. Vervolgens hebben we hier een USB-kabel van 3 meter. Dus dat is wel mooi. Meestal zit er een heel klein kabeltje bij. Ja, 3 meter is wel meer dan genoeg. Een voedingsadapter zit erbij. Er zit hier een zakje met schroefjes bij voor de verschillende meters. En hier hebben we nog een adapterplaat, welke we op de watermeter moeten gaan monteren. Dus hier is de adapterplaat, deze monteer je op je watermeter en daar kan je dus weer de PE-meter op monteren. Oké, laten we eens bij de watermeter gaan kijken om deze watermeter te monteren. Om deze watermeter te kunnen monteren hebben we dus deze adapter. Ja, deze adapter kan je op verschillende meters monteren, zoals je ook hier kan zien in de handleiding. En dan is het wel even goed om op te letten welke schroefjes je nodig hebt, want elke meter heeft weer zijn eigen schroefjes, welke dan ook zijn meegeleverd. Ik heb zelf de e-tron meter, dus ik heb maar 1 schroefje nodig. Dus ja, laten we eens gaan kijken om deze adapterplaat te gaan monteren. Oké, we zijn hier bij mijn watermeter. En ik moet dus deze adapterplaat gaan monteren. Dat kan ik doen door hem er zo op te schuiven en vervolgens moet ik hier nog eventjes een schroefje vastdraaien en daarna kan ik de watermeter er zo opmaken. Dus ik ga nu als eerst eventjes de montageplaat vastschroeven. Oké, ik heb de plaat hier vastgeschroefd met het schroefje in het midden. Ik ga nu de watermeter erop klikken en nu ga ik ook de voedingsadapter aansluiten. En nu zie je hier de lettering oplichten en kan ik hem gaan installeren in de app. Dus ja, laten we naar de HomeWizard Energy app toe gaan om hem toe te voegen. We zijn hier in de Energy app. Dan klik ik hier op het tandwieltje in de rechterbovenhoek. Vervolgens op meters. Dan zeg ik apparaat toevoegen. En selecteer ik hier onderaan de watermeter. Hij is correct gemonteerd. Dus ik klik op volgende. Nu hou ik de koppelknop ingedrukt totdat die donkerblauw oplicht. En nu is die donkerblauw aan het knipperen. Dus ik klik op volgende. Zeg ik verbind. Dus dan gaat hij met het lokale wifi van de watermeter verbinden. Hij gaat nu de apparaatgegevens ophalen zodat hij hem kan koppelen. Dus daar moeten we eventjes op wachten. Oké,
Nu moeten we hem gaan verbinden met de wifi, dus dat ga ik eventjes doen. Hij gaat nu verbinden met mijn wifi netwerk en vervolgens zal hij dan ook aan de app toegevoegd worden. Nu brandt de lettering op de watermeter groen en hij gaat vervolgens eventjes de nieuwste updates ophalen. Oké, hij is geüpdate. Ik kan hem nu een naam geven. Ik geef hem gewoon watermeter. En de installatie is voltooid. En als het goed is, zien we hier nu ook waterverbruik. Ja, er is natuurlijk nu nog geen data. Hier bij live verbruik zien we wel het live verbruik van wat hij verbruikt. Dat is hetzelfde als bij de Elektra. Hebben we hieronder dus het waterverbruik. Ik heb nu, staan nu even bij de kraan. Ik doe nu de kraan open. En als het goed is, moeten wij nu gaan zien dat die gaat veranderen. Kijk, nu hebben we dus een live verbruik van hoeveel liter water we verbruiken. Dus ja, hij is goed geïnstalleerd. Hij werkt. Laten we nu eens gaan kijken hoe we hem kunnen gaan toevoegen in Homey. Oké, we zijn in de Homey web app en ik ga een nieuw apparaat toevoegen. Dat doe ik hier door op het plusje in de rechterbovenhoek te klikken. Vervolgens ga ik naar apparaat of nieuw apparaat. Dan selecteer ik de Homey Start app en nu zoek ik de watermeter op en die staat hier tussen de sensoren. Dus daar klik ik op verbind. En nu heeft hij hier mijn watermeter gevonden. Mocht het nou zijn dat jij je watermeter niet kan vinden, dan moet je eventjes in de Home Wizard Energy app kijken. Daarvoor ga je naar het tandwieltje en vervolgens selecteer je meters. Dan selecteer je de watermeter en dan moet er onderaan bij de meterinstellingen moet het schuifje achter de lokale API aanstaan. Staat die niet aan, dan kan die ook niet gevonden worden. Dus die moet je eventjes aanzetten. Mocht die dan nog niet gevonden worden in Homey, dan moet je misschien eventjes de Homey-set app opnieuw opstarten. En dan zou die hem moeten kunnen vinden. Bij mij heeft hij hem hier gevonden, dus ik selecteer ga door. En nu is de watermeter toegevoegd. Nou, als ik erop klik, dan zie ik het de aantal liters per minuut. Ik zie het totaalverbruik en ik zie hoe sterk de verbinding is van de wifi. Nou, als ik bij instellingen ga kijken, kan ik hier nog de compensatie invullen en het constante energieverbruik. En dan gaan we ook nog eventjes naar de flows kijken. Dus laten we naar de flow editor toe gaan. Oké, we zijn hier in de flow editor. En dan gaan we eventjes in de als kolom kijken. Home Wizard. Watermeter. Hier heb je de verschillende kaarten voor de watermeter. Welke je kan toevoegen in de als kolom. Deze kaart heeft alleen maar. Deze watermeter heeft alleen maar kaarten in de als kolom. Omdat je alleen maar kan triggeren als er iets met de watermeter gebeurt. De watermeter is nu geïnstalleerd, dus we kunnen hem gaan gebruiken. In deze video kon je zien hoe je de watermeter van Home Wizard kan installeren op je watermeter in de groepenkast. Hoe je hem kan koppelen aan de Home Wizard Energy app. En hoe je hem vervolgens ook kan installeren in Homey. Mocht je dit nou een leuke video vinden, doe even een blauw duimpje omhoog. Vergeet je ook niet te abonneren. En zet meteen even het belletje aan, dan krijg je elke keer een notificatie als ik een nieuwe video plaats. Bedankt voor het kijken naar deze video en ik zie jullie graag weer bij een nieuwe.